Goedemorgen, gemeente. Namens de kerkenraad heet ik u allen van harte welkom in deze dienst en het bijzonder de gasten onder ons en een ieder die op een later moment deze dienst beluistert. Vanmorgen is Just van Es onze voorganger en is Kees Teketee onze organist. Volgende week zondag 17 september gaat Caroline Lemmens voor en is Kees Teketee weer onze organist. Op woensdag 20 december, september geeft dominee Pieterman een toelichting op het boek Luc Prinske, de vertaling van het boek Le Petit Prince, dat hij zelf in het Gronings heeft vertaald. Deze avond wordt gehouden in het Hippolytushoes en begint om 19:30. De toegang is gratis, maar er wordt wel €4 gevraagd voor koffie en thee. U kunt zich hiervoor opgeven bij Grietje Schansema. Dan heb ik nog een andere mededeling namens de Orgelcommissie van Middelstum. En dat gaat om een concert door Sietse de Vries. Dat is vanavond om 19:30 in de Hippolytuskerk en Middelstum. We beginnen deze dienst met het aansteken van de leeskaarsen. Daarna is er gelegenheid voor stil gebed, waarna we de liturgie zullen volgen. Na afloop van de dienst is er koffie en thee op het koor, waarvoor u van harte wordt uitgenodigd. Ik wens ons allen een goede en gezegende dienst. Thank you.
Laten wij bidden. Uw lof schalt in het rond. Ja, en dat in een dienst over stilte. Maar wij begonnen die psalm met: de stilte zingt u toe, o Heer. Waar moeten wij nou uw lof horen? In dat luide schallen? Of juist naar de stilte gaan om het daar te horen. Waar moeten wij beginnen? Met zwijgen? Of met woorden? Waar vinden wij u terug? Het leven, de liefde, het verlangen. Want daarom gaat het toch iedere keer weer. Wij raken u kwijt. De diepte, de zin van ons bestaan. En we weten soms niet waardoor. Bent u er niet meer? Of gewoon niet? Is het een illusie allemaal, dat geloof van ons? Of maken wij u onhoorbaar met ons gepraat en geschal? En met ons beter weten, onze vlucht in woorden waarin we onszelf willen bevestigen en geruststellen, maar juist verliezen. Wij bidden dat wij weer mogen terugkeren naar het begin, dat begin weer vinden, waarin ons verdriet wordt gehoord, onze schuld vergeven
waarin we de angst weer te boven komen en het leven ons weer wenkt en u ons weer op onze weg zet in uw dienst, in dit leven, in deze wereld van ons, wereld van u. Heer, ontferm u over ons en onze wereld. Amen. Dit is de tweede dienst in een serietje over elementen uit de liturgie. Zomaar een paar, drie diensten zijn het. En ik heb gekozen voor stilte. En daar heb ik twee lezingen bij. Nou, eigenlijk drie. Maar de derde die kunt u ondergaan als u straks hier blijft koffie drinken. Mirjam Geerts heeft namelijk haar prachtige werken, vind ik, daar op het koor helemaal vernieuwd. Wat een enorm werk is geweest. Ik ben ontzettend blij dat ze er weer zo prachtig hangen. En die gaan eigenlijk ook over dit thema. Stilte. De eerste is een lezing uit de Bijbel. En dat is uit het boek Koningen. Eerste Koningenboek. Hoofdstuk 19 over bekende verhaal over Elia naar de berg. Ik lees het uit de Naardense vertaling. Elia wordt bevreesd, staat op
en gaat op weg omwille van zijn ziel. Hij komt aan in Be'er Sheva, dat bij Juda hoort. Zijn jongens laat hij daar. Zelf is hij de woestijn ingegaan, één dag reis ver. En daar aangekomen gaat hij zitten onder één enkele bremstruik en wenst dat zijn ziel mag sterven. Hij zegt: het is genoeg. Neem nu ene mijn ziel, want ik ben niet beter dan mijn vaderen. Hij legt zich neer en slaapt in onder een bremstruik. Maar zie, een engel raakt hem aan en zegt tot hem: sta op en eet. Hij kijkt op en ziet daar aan zijn hoofdeinde een koek op kolen gebakken en een fles water. Hij eet en drinkt. Hij keert zich om en legt zich weer neer. De engel van de ene keert terug voor de tweede keer, raakt hem aan en zegt: sta op, eet, want de weg wordt je te veel. Hij staat op, eet en drinkt en gaat door de kracht van dat eten 40 maal een dag en 40 maal een nacht verder tot aan de bergen van God, Horeb. Hij komt daar de spelonk binnen en overnacht daar. En zie daar het woord van de ene tot hem en het zegt tot hem: waarom ben je hier, Elia? Hij zegt: met ijver heb ik mij beijverd voor de ene, God overheerscharen. Want verlaten hebben ze uw verbond, de kinderen Israëls, uw altaren vernield en uw profeten omgebracht met het zwaard. Ik alleen ben overgebleven en nu zoeken ze mijn ziel om ook die te nemen. Hij zegt: ga naar buiten, ga op de berg staan in de ingang van de spelonk, voor het aanschijn van de ene. Hij gaat naar buiten en blijft staan in de ingang van de spelonk. En ziet daar de ene die voorbij trekt. En een geestenstorm, geweldig en sterk, die bergen verscheurt en steenbokken verbrijzelt voor het aangezicht van de ene uit. Maar niet in die geestenstorm is de ene. En na de geestenstorm een aardbeving. Maar niet in de aardbeving is de ene. En na de aardbeving een vuur, maar niet in het vuur is de ene. En na het vuur de stem van een zachte stilte. Het geschiet als Elia dat hoort, dat hij zijn aanschijn omhult met zijn luisterrijke mantel. En zie daar tot hem een stem die zegt: waarom ben je hier, Elia? En hij zegt: met ijver heb ik mij beijverd voor de ene, God der heerscharen. Want verlaten hebben ze uw verbond, de kinderen Israëls, uw altaren vernield en uw profeten omgebracht met het zwaard. Ik alleen ben overgebleven en nu zoeken ze mijn ziel om ook die weer te nemen. De ene zegt tot hem: ga heen. Keer terug naar je weg.
En dan nu een gedicht van Barnard van Guillaume van der Graft. Stilte. Zolang er nog ergens iemand bestaat met wie ik als mens kan spreken, vind ik ook wel de stilte midden op straat. Een stilte die niemand kan breken. Een kostbare stilte van zuiver glas dat ik zelf met mijn stem heb geslepen. Als ik er niet was en die stem er niet was, had niemand die stilte begrepen. Maar als hij er niet was en zijn stem was er niet, dan was er van stilte geen sprake. Alleen maar van zwijgen, zo hard als graniet, en dat kan je doodeenzaam maken. Maar de stilte, dat is een tweestemmig lied, waarin God en de mens elkaar raken. Gemeente. Onze religieuze traditie van Jodendom en Christendom met de Bijbel is een godsdienst van het woord. Zo kun je het wel zeggen, maar daar ligt meteen een enorme valkuil waar je makkelijk invalt.
Want wat is dat? Het woord. Ja, in wezen is het de oerervaring dat je een mens wordt aangesproken. En dat je leven, dat de zin van je leven daarmee begint. Er wordt iets gezegd, er wordt iets van je gevraagd. En dan begint het leven pas echt. Abraham beleefde dat, Mozes en het volk. Ja, ieder mens. Die ervaring dat dan het leven begint. Als er iets wordt gezegd, als je wordt geroepen. Die ervaring is zelfs terugvertaald in een gedachte-experiment in het boek Genesis. Over toen er nog helemaal geen leven was en zelfs geen aarde om op te leven. En hoe dat allemaal pas kon beginnen omdat er gesproken werd. Geroepen. De aarde geschapen door het scheppende woord dat alles tot zijn riep. En Jezus is het woord genoemd omdat hij kwam en met zijn goddelijk woord de uit het leven weggezakte mens weer leven geeft. Dus kijk uit, het woord is heel wat anders dan wat wij allemaal in onze taal doen, van wetenschap tot babbelen. Dat woord van God is een gebeuren, het gebeurt ons, het overkomt ons. En dat zijn ingrijpende gebeurtenissen. Dat je aangesproken, dat je je geroepen voelt. Of je nou naar de kerk gaat of niet. En als het ons overkomt, dan zoeken wij ook naar woorden. Om iets van wat we meemaken, dat we ons geroepen voelen, weer te geven. Want over zulke gebeurtenissen zou je willen praten, ze in taal weergeven en bewaren voor als je het weer eens kwijt bent, dat besef. Om je eraan te herinneren dat het echt is gebeurd en dat het misschien wel weer gebeurt. Nou, het verhaal over Elia is daar een voorbeeld van. Ooit heeft hij het beleefd, die ervaring dat hij geroepen werd om te komen, om op te komen voor het echte leven. En dat dat zijn leven werd, die taak. Maar hij is nu zijn vertrouwen kwijt, hij kan niet meer. En hij gaat op weg, ja, waarom eigenlijk? Om het weer te zoeken? Omwille van zijn ziel, zegt hij. Omwille van het leven. Waar gaat hij naartoe? Hij gaat de woestijn in. Dat deden ooit ook Mozes en zijn volk. Zou Elia daaraan hebben gedacht? Hij heeft iedereen achter zich gelaten. Uitgeput en ten einde raad gaat hij liggen onder die ene braamstruik die daar staat. Hij ziet het niet meer. Dacht hij toen ook even, net als ik, lezer, aan toen bij Mozes met die braamstruik en hoe God toen vanuit die struik Mozes riep? Ik weet het niet. En deze staat ook niet in de fik. Maar toch, er gebeurt wel wat. Er komt een engel en dat is in de Bijbel eigenlijk God zelf in een soort verhulling. En die raakt hem aan en zegt, je moet wat eten, want je hebt een hele weg te gaan. En nog eens, kom nog wat eten, want het is niet niks wat je overkomt, mens. Je kunt alles kwijtraken en je bent alles kwijt. En dan is het een lange weg. En Elia doet het. En dan gaat hij zijn reis maken. 40 dagen en 40 nachten. Ja, net als bij het volk en bij Mozes. Ook telkens die 40 tijdseenheden. En waar komt hij dan? Nou ja, bij die berg waar Mozes ooit God heeft ontmoet. En waar God zijn woord aan zijn volk heeft gegeven om uit te leven. De Horeb. Het woord dat hen het leven gaf. Ja. Dat heeft het volk ooit beleefd.
En telkens weer opnieuw. En dat woord, dat probeerden ze in hun eigen woorden en denken en in hun doen vooral ook vast te houden. Maar telkens raken ze het weer kwijt. En dan hadden ze alleen nog hun eigen schamele woorden, moesten ze een preek maken. Hun eigen denken en doen. Een leegte. Totdat het weer gebeurde. Dat het woord hen opnieuw aansprak, als het ware. Nou, op die plek waar dat toen bij Mozes en het volk gebeurde, de Horeb, daar is Elia dus. En wat gaat er nou gebeuren? Nou, u weet nog wat er gebeurde bij Mozes, niet? Donder en bliksem en een dreigende rookwolk. Voor mensen niet te verdragen. Alleen Mozes kan het aanhoren en hij bemiddelt en hij zegt dan wat hij hoorde in mensen hoorden. En in die woorden staat het ook in de Bijbel. Nou, hoe gaat dat dan in het verhaal bij het Elia? Die op weg is, op zoek, omwille van zijn ziel, naar een echt woord van God. Dat hem weer aan het leven teruggeeft, aan het leven aan hem. Hij gaat een spelonk binnen. En daar begint het met een vraag van God. Wat doe je hier? Een uitnodiging. Om zijn klacht te uiten, zijn verdriet en wanhoop uit te spreken. Daar begint het mee. En Elia doet het. Met die ruimte begint het altijd weer. Wat is er met je aan de hand? En als dat gezegd is, komt het antwoord. En dat antwoord luidt aan het eind van ons verhaal. Ga deze spelonk uit. Ga op de berg staan en niet meer, met niets meer om je heen voor het aangezicht van de ene. En Elia doet dat. En gaat het dan gebeuren, het grote moment, God? Ja, net als toen bij Mozes op de berg. Er komen donder en bliksem en rook. Maar de verteller geeft een waarschuwing aan ons. Denk niet dat God in dat geweld zat. Dat is niet het Godsgebeuren. Dat is niet wat je nou nodig hebt als je alles kwijt bent. Nee, pas daarna. Dan klinkt er de stem van een zachte stilte. En dan omhult Elia zich met zijn mantel. Want hier gebeurt God. En opnieuw klinkt die vraag van zo net in de spelonk. Die vraag, wat doe je hier, Elia? En weer die ruimte voor Elia om zijn klacht te uiten. En na het laten klinken en het horen van die klacht, besluit God met, ga weer op weg. Ga terug. Ga verder met ons werk dat ik je opdraag. En Elia gaat. Nou, wat een mysterieus gebeuren. Ik heb dit keer de vertaling gebruikt van de Naardense Bijbel van Ausore, omdat daar het woord stilte staat. De stem van een zachte stilte. Zoals er vroeger ook in de vertaling die we in de kerk gebruikten, stond het suizen van een zachte stilte. Nieuwere vertalingen hebben het anders vertaald. Die vinden dit nu te letterlijk, denk ik. Die zeggen bijvoorbeeld het suizen van een zachte koelte of het gefluister van een zachte bries. Misschien dachten ze dat letterlijk, dat kan niet, want een stilte heeft geen stem. Tja, zoals zo vaak weten we niet wat de schrijver heeft bedoeld in de zin van wat hij zou hebben gezegd als hij nu had geleefd en Nederlands had gesproken. Maar hij gebruikte wel dat woord stilte. En of dat lieflijk was, of toch een beetje dreigend, het kan allebei. Wat zou die bedoeld hebben met de stem van stilte? Kan een stilte dan iets zeggen? Het lijkt wel poëzie, een beeld. Dus het is een wonderlijk gebeuren, deze nieuwe geboorte van de profeet Elia, deze ontmoeting met God, dit gebeuren van God dat zich aan hem voltrekt. Stem van een zachte stilte.
Kijk, we kunnen dus niet zeggen, eigenlijk staat er in het Hebreeuws, dus gemeente, dit betekent. Dus moeten we dit mysterieuze zinnetje in onszelf laten klinken en kijken wat het oproept. Wat zijn onze ervaringen met stilte? Bij onszelf en ook in de liturgie, in de kerk. Zoals de stilte aan het begin of het stille gebed. Ik kan wel iets zeggen over waar het bij mij iets raakt. Voor mij is stilte een steeds grotere rol gaan spelen als het over geloof gaat. Ik heb het misschien het meest gemerkt toen ik dominee was in Wassenaar die 9 jaar... en elke week 3 preken moest maken. Elke maand 3 preken moest maken. Dat was prachtig werk dat ik ook erg heb gemist toen ik geen predikant was. Vooral dat voorbereiden. Maar het was ook een heel proces elke keer. En hoe zwaar dat was, dat ervoer ik dan elke zondagmiddag. Dan moest ik wel naar de zee of naar de duinen, of de duinen in. Die had je daar gelukkig. Al die woorden die ik had gebruikt voor wat niet in woorden te zeggen is. Al dat gepraat. Ja, dat was het toch vooral. Ik moest die woorden weer kwijt. En daarvoor hielp de stilte. Om al die woorden weer terug te geven. Om te erkennen dat het maar mijn mensenwoorden zijn. Ook al kan ik het niet laten. Om toch elke keer weer te proberen er iets mee te zeggen. En daarom begon ik ook daar toen al op woensdagochtend een ochtendgebed. Net als wij hier in de zomer doen. Met eigenlijk weinig anders dan veel stilte. Een enkel tekstje, een enkel regeltje gezongen. Maar stilte vooral. En dan kon ik weer verder. Weer met mijn woorden proberen iets te zeggen. Dat in mijn woorden niet te zeggen is. Steeds dat heen en weer. Je woorden laten gaan. En dan weer ruimte maken voor wat niet in woorden is te zeggen. Daar ruimte voor maken. Zodat het er bevrijd van mijn gebrekkige woorden en gedachten toch kan zijn. En dan over dat wat er zich zonder woorden aan je voordoet, toch weer proberen iets te zeggen. Of er de lofzang over te zingen of te bidden. Want in die stilte klinkt de vraag, waarom ben je hier? Vertel maar. Of ook zoals hier wij er als gemeente met elkaar over praten. Hoe groot de rol van stilte daarbij is, wordt mij steeds duidelijker. Ik weet dat ervaring van stilte heel dubbel kan zijn. Het kan ook benauwen, er is ook benauwende stilte. Zoals in dat gedicht van Barnard dat we lazen, dat dodelijke zwijgen. En stilte kan beangstigend zijn. Misschien ook wel omdat het zo die vraag stelt. Wat doe je hier? Hoe is het met je gesteld? Of omdat het de woorden verdrijft waar ik me juist zo angstig aan vasthoud. Als waren die woorden het eigenlijke. God zelf. Maar soms herkennen we ook iets van die laatste 2 regels van het gedicht. De stilte, dat is een 2-stemmig lied waarin God en de mens elkaar raken. En daarom vind ik stilte zo belangrijk in de liturgie. En dan niet alleen op die paar momenten, die ook wel misschien wat meer en wat langer zouden mogen, zodat we er een beetje meer aan wennen en hun heilzame werking ervaren. Maar eigenlijk is de hele liturgie voor mij pas echt liturgie als die stilte een beetje in alles en onder alles zit wat we hier samen doen. Als we steeds dat besef hebben dat het niet onze woorden zijn waar het om gaat, ons geluid. Als we zelfs als we spreken toch nog een beetje blijven luisteren naar de stem van de stilte. Ooit tijdens een retraite hoorde ik Jan Oegema een zin zeggen die mij is bijgebleven. Stilte is het geluid dat wij samen niet maken.
De stilte is niet alleen maar afwezigheid van geluid. De stilte kan iets zeggen, iets laten zien, laten ervaren. En dat is dan niet iets dat wij samen voor elkaar krijgen, dat wij samen maken. Nee, want het gaat er juist om, daarvoor zijn we hier, dat er ons iets gebeurt aan ons, met ons. En dat kan pas als wij ophouden met maken. Het woord dat kan pas klinken, het woord, als wij onze woorden staken. En dat is er wat er wordt bedoeld met Gods woord, dat gebeuren. En dat, gemeente, dat kunnen wij dus ook samen niet maken. Dat is wat we hier in deze godsdienstoefening oefenen. Samen beseffen dat we het niet maken. En de kerk niet en de theologie niet. En als we dat beseffen, kunnen we misschien de stilte ruimte geven in de hoop dat die zal spreken, ons weer aanspreken en terugzetten in het echte leven. Dat dat met ons gebeurt. Op die stille momenten of die stilte onder al deze woorden van mij. Tja, en dan zoeken we toch weer woorden. En dat zijn onze woorden daarvoor. Om het nog even bij ons te houden. En met elkaar over te praten. Ervan samen te zingen. Juist over dat wat we nooit in woorden kunnen vatten. Waar we niet iets mee doen. Maar dat iets met ons doet. Dat wat wij niet maken, maar wel gebeurt. Amen.
Laten wij bidden. Wij danken u dat u telkens weer gebeurt, in de grootste verschrikkingen soms. Dat toch weer een lofzang wordt gehoord, ook al is die misschien soms heel zachtjes, maar die komt er dan toch doorheen. Dat toch weer liefde wordt geboren en hoop. Zelfs bij al het daverend geweld in deze wereld. En dat de lust om te leven terugkomt, ook al is het beperkt en kort. Dat u ons vraagt wat er met ons aan de hand is en wij dat mogen zeggen, wat ons schort, waar we bang voor zijn. En dat u ons weer op onze weg zet en aanmoedigt om die weg te gaan met uw zegen. Wij bidden dat wij horen, werkelijk horen, van u worden vervuld of ontdekken dat wij dat al waren en weer op weg gaan naar wat ons te doen staat in deze wereld waarvoor wij bidden. Dat wij niet de plek zijn waar uw liefde en leven stagneert. Dat wij niet de plek zijn, ook als kerk, waar uw woord wordt overstemd. En daarom bidden wij, net als vroeger eens Salomo, toen hij zijn taak aanvaarde, geef ons een luisterend hart. Dat de nood hoort en uw woord. Wij laten onze woorden gaan en openen voor u ons hart. We bidden samen met onze Vader. Onze Vader,
De collecte van de diaconie voor deze zondag is bestemd voor Stichting Mensenkinderen. Het kleine buurland van Oekraïne, Moldavië, speelt een grote rol in het opvangen van Oekraïnse vluchtelingen. Het straatarme land ontfermt zich over vele tienduizenden vluchtelingen uit het buurland en het gaat daar dan voornamelijk om moeders met kinderen en ouders. Verreweg de meeste vluchtelingen worden opgevangen door kerken verspreid over heel Moldavië. De partners ter plekke van Mensenkinderen hebben goede contacten met kerken en heel Moldavië, zodat de hulp snel, efficiënt en eerlijk verdeeld kan worden. Daarnaast heeft de diaconie besloten om €400 over te maken aan het Rode Kruis voor noodhulp aan Marokko. Verder kunt u een bedrag overmaken aan de kerkrentmeesters voor het onderhoud van de kerk en de algemene middelen. Alle gegevens kunt u vinden in het themaboekje en in de nieuwsbrief. Waar wij ook gaan, wat ons ook te doen staat, wij dragen zijn zegen.
De levende zegen en behoeden u. De levende doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genade. De levende verheffen zijn aangezicht over u lichten.